Hey, welcome. This is the full moon energy vibration lesson for you guys. Het is de juli full moon reading voor de earth signs. Dus als je bent een aarde mensen, je bent een stier, Maagd of Steenbok, this is the energy vibration for juli. Now, wat ik moet best wel tegen jullie zeggen, is dat somehow the universe will jullie een onderlezen geven from the normale lezen van de Engels lezen. Het is een bok full moon dat komt op. Een bok full moon heeft mee te maken met bok full moon heeft mee te maken met de verandering. De verandering van de energies around jou, oké? Dus wat we gaan eerst doen is dat we gaan even kijken om de zonnemensen, de moonmensen. This lezen voor de full moon is van de 15 of juli tot en met de 15 van augustus. Dan gaan we even kijken wat effect heeft op juli. Schat, wat effect is daar op juli? En we gaan even kijken in alle je huizen te zien wat hier gaat opkomen. Er is een zeer krachtige full moon, kan ik best wel aan jullie allemaal zeggen. Dat betekent dat de onderdozen, de chakra dozen. Sorry, wat ik moet echt zeggen aan jullie. Ja, mijn partner is hier op vakantie. Yeah, my partner is here for vakantie. Ja, dus vandaar zit ik in Nederlands te praten. Hey, dus we gaan even kijken naar de energy vibration voor jullie. En echt, ik heb de Engels gedaan en toen vergeet ik het. En toen dacht ik, oké, nou snap ik het. Omdat als dat gebeurt, dat betekent dat Nederlands, dat daar is een verschil tussen de delen van de landen en de regio, oké? Dus, voor de zonnemensen hebben wij de energie van de sextile. Prima, merci. De energie van de sextile. En niet vergeten dat de zonnemensen, jullie zijn de mensen dat is geboren 6 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds. Oké? En wat gebeurt hier is dat voor jullie wat getransformeerd is dat daar zijn heel veel verschil en verandering dat gaat best wel opkomen, oké? Dus we gaan eerst bekijken de zonnemensen. En de zonnemensen, niet vergeten, je bent de mens dat is geboren van 6 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds. Dus hier, jullie zonnemensen hebben de sextiles van Cancer dat komt op je part. De sextile van Cancer dat komt op je part. Dus dit is zeer, zeer positief. Want de sextile met Cancer dat komt op de pot is een zeer positieve energie. Omdat wat gebeurt is dat duren van opportunities, positive energy vibration om je vooruit te gaan in het leven, gaat best wel gebruikt voor jullie zonnemensen. En dit is best wel positief. Als we bekijken de ascendance is de outlook van hoe de hele period tussen 15 juli en 15 oktober is dat je hebt de conjunction van empowerment. Nou, this is a zeer positive energy on the outlook te krijgen, omdat de conjunction van empowerment is zeer, zeer positief. Het is een krachtige energy vibration. Vanwege doordat wat komt op is dat jij bent zo positief ingesteld dat de universe kan je helpen om positive energy vibration bij te brengen. Nou, je Noordnode is wat is destined te gebruiken. En als je bekijkt de Noordnode, je hebt de allowances van sextile. En volgens mij voor de Engelse lezen is precies hetzelfde.
Dus hetzelfde energie een beetje komt op voor juli. Oké, en dit is best wel positief vanwege doordat de Noordnode je destin is allowing. Dus je laat even de universe even in je voordeel even werken. En dat is een zeer, zeer positief voordeel. Dat gaat even uitkomen voor jullie. En dit is goed. Dus voor jullie zonnemensen, het is een zeer krachtige positive energy vibration van de conjunction van empowerment en de semi-sextile van allowance. Want de allowance is dat je laat even de universe work voor jou in plaats van je gaat tegen de flow van energy. Als we gaan even kijken, de moon mensen, dat is de mensen dat is geboren, 6 uur 's avonds tot en met 6 uur 's ochtends. En wat je hebt is de equinox van de complexity. De equinox van de complexity. En wat de equinox van complexity is dat je gaat even proberen puzzles in elkaar te zetten. Je gaat even werk om te figure out wat precies gebeurt hier. Wat precies in alignment van energy dat gebeurt hier. En je gaat het realiseren dat de puzzles zijn moeilijk in elkaar om te zetten. Maar het maakt niet uit wat hier gebeurt. Vanwege dat de outlook is dat je bent in de flow. En als je bent in de flow, de universe werkt samen met jullie moonmensen in de flow te blijven. En dit is best wel positief. Dus goed alignment van energies. En dus kan we blijven. Goed alignment van energies komt op. En dit is best wel goed. Dan hebben wij voor de destin. What was meant to be the opposition balance. The opposition balance. Wat hier gebeurt is dat heel veel onverwachte dingen worden in balance gekomen voor jou. En dit is zeer, zeer positief. Dus heel veel onverwachte dingen worden in balance gekomen voor jou. En dit is best wel positief. Dus we gaan het even bekijken. En voor jullie aardemensen, Saturnus komt uit in zoeken. Dus jullie zijn in de 9e huis, is dat je gaat op zoek naar wijsheid. Saturn komt uit in de 9e huis van zoeken. Dus voor jullie zonnemensen, jullie stiermensen zijn in de 2e huis. Jullie maagdmensen zijn in de 6e huis. Van kunsten, de maken, de onderzoeken, de ontwikkelen van product en heel veel situaties om service te geven aan anderen. En voor de Steenbok, je bent in de 10e huis. Maar het situatie met de Steenbok is dat soms de waterman deelt deze huis met jou. En jullie zijn niet zo veel kijk op de waterman-mensen. Vanwege dat ze maken je een beetje onbalance. Omdat soms delen jullie hetzelfde huis. Het hangt vanaf welke jaar je bent geboren. En dat is de reden waarom. Nou, als we kijken de eerste huis van zelf, de zelf, heb je mee te maken met de kreefmensen voor jullie aardemensen. Dus sommige van jullie met de zelf, je hebt mee te maken met de kreefmensen. Nou, soms als dit opkomen, en ik ga het even uitleggen, dan hebben wij de energie van Jupiter. Dit is best wel goed, is het zelf te lezen wat de Engels heeft gekregen. Die heeft gekregen Jupiter in de 2e huis. En dit is best wel goed. Die heeft echt gekregen Jupiter in de 2e huis. Dus in dat aspect, ook als ik had het niet direct achter de Engels gedaan, dat was hetzelfde wat de Engels krijgt. Dat Jupiter zit in de 2e huis van de stier. Dus jullie stier worden zeer gelucht met geld, met nieuwe auto, dat soort van dingen. De dierenhuis hebben wij de energie van de stier. Dus de stier, je valt in de house of perception. Dus jullie stier valt in de house van perception, de dierenhuis, de huis achter jou. Dus voor jullie stier, het is over perception.
dat komt op in, oké? De vierde huis is de huis van roots, is je achtergrond, waar je vandaan kwam en heb je mee te maken met een scorpionnetje. Nou, de scorpionnetje energie is dat sommige van jullie, de scorpionnetje, kunnen binnenkomen om jou even te connecten met de roots en dat soort of ding. Maar we gaan even zien wat is de genezing dat komt uit. De fifth house is de house van de Leo, is de house van passion. This is their positive, and the Librans come up in the house van passion. Dat is de idealisme. En jullie gaat even krijgen de passion, je inner passion. De maagdmensen in de sixth house heb je mee te maken met Pluto. Pluto komt op in de maagdmensen. Dus voor jullie maag, daar is transformatie dat gaat binnenkomen voor jullie maag. De seventh house hebben wij de energie van Mars in de seventh house, relaxation. Dus dit komt tot een eind. En als je was niet aan het werken, je gaat beginnen in deze periode. De acht house hebben wij mee te maken met de vismensen. De acht house is intimacy. Dus de intimacy komt op voor jullie aardemensen. En je krijgt dat mee te maken met de vismensen. De 10 house voor jullie is daar de energie van de watermensen. En dat zeg ik ook, is dat soms deel de 10e house, which is de house van repetition, heb je mee te maken met de watermensen. En voor sommige van jullie Steenbok mensen vinden het niet echt leuk, omdat het is jullie house, de 10th house. De 11th house. En nog krijgen komt binnen. Dus er is een healing, genezing, dat komt in de 11th house. De 11th house is wanneer je hebt genoeg van een situatie en daar komt genezing in. De 12th house heb je de energie van laat los. Laat los. Dus sommige van jullie gaat ik aan boodschappen mensen even loslaten. Ik zal jullie adviseren als je verstand Engels. Ga even naar mijn Engelse kanalen. Dat is katikan.com. En luister naar de adellijke, de heart sign. Vanwege doordat dat mirror deze lezen. Oké? En het is soms goed om even om te zien als de Engelse versie past bij jou dan, en dat is voor de mensen die zijn meertalig en snap Engels en dat soort situatie, oké? We gaan even zien wat is de kracht van welke chakra ga je genezen in deze huizen. We gaan even zien welke van deze chakra gaan we genezen in deze huis. Dus we gaan even kijken. So we hebben de eerste huis van zelf. Dan hebben wij de huis van Jupiter. Dan hebben wij de derde huis forgiveness met de stiermensen. En dan de vijfde huis renewal in de liefde. We hebben heel veel passie, perfection. Jullie gaan de perfectionist krijgen in de vismensen. Dat is zeer, zeer positief. Oké? En die open alignment is dat sommige van jullie maagdmensen gaan jezelf ontdekken. Oké? So sommige van jullie maagdmensen gaan jezelf ontdekken in deze full moon. Whatever the issue is of was, jullie maagdmensen gaan jezelf ontdekken in deze full moon van 15 juli tot en met 15 augustus. En dit is best wel positief. Oké, we gaan het even bekijken. In de huis van zelf, daar is verdriet. Dus, sommige van jullie, de kreef is hier in de huis van zelf. Dus dat betekent, sommige van jullie, dat is in relatie met de kreefmensen. Je krijgt verdriet van deze kreefmensen. Sommige van jullie kunnen de underlying energy van de kreefmensen aannemen. En vandaar
krijg je verdriet. Als je bent in een relatie met een kreefmensen, het kan een moeder zijn, ik kan een familielid, ik kan een vrienden, ik kan je baas op je werk, krijg je verdriet van deze kreefmensen, oké? Omdat deze persoon is heel dik bij jou. En daarom affect jou de zelf. Als jij hebt kreef in je birth chart, omdat dit is je birth chart. Als je hebt de energie van kreef in je birth chart, je krijgt verdriet. Dan hebben wij de energie van de tweede huis. En deze tweede huis is zeer positief. Geluk voor de stiermensen, maar geluk in je financial stability. Heel veel luxe, abundance komt, onverwachte geld, onverwachte geld wordt uitbetalen aan jou. Soms is het van belasting en dat soort van dingen, verzekering. Maar ik kan overlijden van de mensen en dat soort van issue, onverwacht geld. Koop de loterij, omdat de win is hierin. Koop de scratch number, omdat de win is hierin tussen 15 juli en 15 augustus. Oké? Dan we krijgen de derde huis. En de derde huis is perception. Now, the perception in de derde huis, jullie stiermensen, moet iemand vergeven. Whatever the issue is dat sommige van jullie moeten stiermensen vergeven. Of jullie stiermensen moet iemand vergeven voor iets wat ze hebben gedaan. Of wat jij hebt gedaan tegen als stiermensen. Dus vergeven is die energie in de derde huis van perception. En de perception is dat misschien denk je, ja, ik hoef niks om te zeggen, ik heb niks om te doen. Maar vergeven, er is een genezing tussen u en de stiermensen. Dat moeten, en ik ken een stiermens, wat ik ken iemand anders. Maar vergeven is gevraagd. Oké? De vierde huis van je stom, je familie, stom, wie je bent, de aardig van je karakteristiek en dat soort van dingen. Heb je iets mee te maken met een scorpionnetje? Oké? Je hebt iets mee te maken met een scorpionnetje. Nou, deze scorpionnetje maken confusion. Oké? Deze scorpionnetje creëert chaos. Oké? Dus je moet realiseren wat is hier gebeurd, omdat deze scorpionnetje heeft chaos rond jou gecreëerd. Deze persoon kan je kind, deze kan je vrienden, familieleden, maar deze scorpionnetje in je leven, het is een past life en het is een family life, het is een bloodline persoon, creëer chaos in je leven. En daar moet je deze persoon loslaten, achter jou zetten en vooruit met je leven, oké? Omdat je realiseert dat deze persoon is niet positief opgesteld. De huis van de leers en relaxatie, passie, de passie, krijg je mee te maken met de weeskalmensen, de idealen. En sommige van jullie komen op met goede ideeën, start iets nieuws, maar pick iets op. So it says you was on a kunst, je zit te kunsten, je zit iets creatief te doen, je hebt het weggezet, pak het op, omdat het gaat best wel goed uitkomen, oké? Dus niet vergeten dat. Start iets nieuws. Mercury is in retrograde. Sixth house is de huis van de maagdmensen. En Pluto is hier. En jullie maagdmensen worden affect, maar ieder aardemensen wordt affect. Dus er is een obstacle met networking, dat soort van ding. En dit affect jullie aardemensen. Dus Pluto komt om dat obstakel weg te halen. En daar gaat het een positieve genezing van energie terugbrengen in je zaak, je project, whatever je zat om te doen, omdat daar was blokkades. En nou Pluto komt het weg te halen. Als we kijken de seventh house of relaxatie. Relaxatie is waar actie nou begint. Dus de rustperiode voor jullie is over. Heel veel
positive alignment van energie, heel veel nieuwe starten, perseverance, gaat volop door, bracht de barriers, de obstakels, de moeilijkheden naar beneden, loop je daardoor en zet het opzij, omdat je bent klaar nou om je bent nou klaar om te beginnen opnieuw. De 8th huis, de house of intimacy, zeer positief. De 8th huis is je huis van intimacy. En sommige van jullie, dat is in een relatie met een vismens. Je gaat even realiseren dat dat is de juiste partner voor jou. Dus als je bent in een relatie met een vismensen, je gaat echt realiseren, dit is de juiste partner voor mij. En dat is waar jullie vindt je tweelingziel of je zielverwant is in de energie van de watermensen, de vis, kreef of schorpionnetje. Maar sommige van jullie dat is in een relatie met de vis of is aan het, weet je, doorlopen met de vis in wat voor manier. Je ziet deze persoon af en toe of zo. Je gaat even realiseren, dat is degene voor jou als het komt to de intimacy. En dat is best wel goed. Nou, de 9e huis is wanneer je gaat op zoek naar informatie. Op zoek naar iets. En jullie gaat op zoek naar wijsheid. Omdat Saturn, de planeet van wijsheid, komt in. Je bent op zoek naar wijsheid. Dus jullie aardemensen is op zoek naar wijsheid. En je gaat iets positiefs creëren in je leven. Dus creatie is wat je gaat op zoek naar. Je wil iets creëren in je leven en je wordt zeer creatief in deze tijd. De kunstenaar, de schrijftenaar, de auteurs, noem maar op. In wat voor manier creëer je iets voor jezelf. Dit is de juiste positieve periode voor jullie. Dus dat is zeer positief. Dan als we bekijken de house, de 10e huis. En this is it voor jullie Steenbok. En het is een kwartel voor jullie Steenbok waar je gaat even bekijken zoiets als, ja, wil ik eigenlijk mijn huis delen. Weet je, dat is een soort van dingen. Wil ik eigenlijk mijn huis verdelen of zo. Omdat de energie van de huis is de energie van de waterman. Dus in de 10th house, en de 10th house is een repetition, heb je mee te maken met een waterman persoon. Maar er is abundance. Dus sommige van jullie kunnen even samen gaan werken met de waterman mensen. Werken met deze mensen is oké. Vriendschap vind ik niet zo goed. Werken zakelijk, hou het zakelijk. Het is best wel goed. Het brengt in financial stabiel en financial abundance in je leven. Dus nogmaals, de tweede huis voor jullie en de 10e huis van de Steenbok, de tweede huis van de stier, de 10e huis van de Steenbok gaat je best wel krachtige alignment van energie. Dan hebben wij de helft huis van de edge, dus is wanneer je hebt genoeg van een issue, genoeg van een situatie en je geeft het op voor genezing. Je gaat het opgeven voor genezing. Het is een bitterzoet situatie wat je gaat uitkomen. Een zeer bitterzoet situatie wat je gaat even uitkomen. En je gaat het even opgeven, weglopen, laat het even los. En je gaat vooruit in je leven op een positieve manier. Dus sommige van jullie moeten genezen. Dat was iets verschrikkelijks dat is gebeurd in je leven. En het was een bitterzoet situatie. En je gaat het even opgeven voor genezen en laat het los achter jou. Dus dat is iets wanneer kraaien komt binnen. Is dat kraaien vraag je. Hey, hier zie je deze dame, deze vriendinnetje dat brak een taart voor zijn vriendin. Dat is door een moeilijke bitterzoet tijd is gegaan. En ze komt en ze zegt hier, daar is de witte dove hier om te zeggen, hey, ik weet het. Ik weet hoe je voelt. Maar hier, ik brak je een taart. En daar is twee mooie dove dat komt in om te zeggen, de genees. Het is tijd om deze issue
een situatie te genezen. Je bent toch goed uitgekomen. De 12e huis is de huis van oplossen, loslaten. En je heeft de boodschappen mensen. Dus sommige van jullie hebben issue, hebben een situatie met de boodschappen mensen. En dat krijg je impulsie van. Oké? En impatient van. Oké? Dus sommige van jullie misschien in een relatie met een boodschappenpersoon en je wordt impatient. Je hebt geen geduld met deze persoon. En het is tijd om de persoon te laten weten hoe je voelt. En je maakt een beslissing. Oké? Je moet leren geduld in deze periode. Omdat de energie van geduld komt op. Dus leer geduld om te maken met deze persoon. Dus, dames en heren, het is best wel een krachtige full moon. Maar wat is goed is dat voor jullie stiermensen, je brengt financieel stabiel, je brengt onverwachte financieel stabiel. Voor de rest, voor jullie maagdmensen, obstakels, je helpt de rest obstakels uit zijn leven om weg te halen in de 6e huis. In de 10e huis, de huis van de Steenbokken, heb je de energie van de watermanmensen. En je kan samen gaan werken met watermanmensen. Dat gaat financieel stability even voor jou gaan brengen. Of je kan besluiten, je komt achter dat een watermanmensen hebben je informatie gebruikt, maar je krijgt de geld terug. Zoals als iemand probeert je informatie te verschuiven en gebruiken. En dan ze komen daarachter wat de persoon heeft gedaan. En nou, de geld wat de persoon heeft verdiend met je informatie, ze moet het aan jou teruggeven. En dit is best wel goed. Dit is best wel goed, omdat het is, de universe probeert een issue te resolve. Het is zo, het is, sommige van jullie komen achter dat een watermanmensen hebben je gegevens gebruikt en hebben heel veel geld verdiend. Ik ken dat ze hebben onterecht je informatie gebruiken. Dat kan ook en de geld komt naar jou naartoe. Oké, en dat is de corrigeer van de universe, waar de universe heeft gezien dat de mens hebben hun terecht om. En dit is iets voor iemand. Het kan dat iemand bij de gemeentehuis heeft iemand die luistert naar dit, je gegevens verbruik of zo. En het wordt onderzoek uitkomen en dan die gaat zeggen nee, is either je in de bak gaan of je wat je verdient vanaf de mensen, informatie of de mensen werk, dat je betaalde mensen of je in de bak gaat. En dat geld komt naar je toe. En dat is in de tweede huis. Dus de tweede huis, de 6e huis en de 10e huis is zeer belangrijk voor jullie. Omdat de tweede huis is de huis van de stier. Dus realiseer dat. Dames en heren, ik moet zo gaan. Namaste.